Kalender viert weer was te lopen, zetten ze weer aan de kant. Nu het eerste, het volgende, het laatste GWKK. Niet het laatste, zeker niet. Maar we willen vandaag weer een schitterende dag van maken. Oeterwijk, traditiegetrouw, speelt ook wel als eerste, want we hebben de Heinrich om dingen van de organisatie te doen. En ik geef even het woord aan Paul Donners. Die zal even enige toelichting geven, hier Paul. Ja, dankjewel. Voorlopig kan ik natuurlijk de jury voorstellen. Maar voordat we de jury gaan voorstellen, hebben we natuurlijk ook de presentatie van de medaille van dit jaar. En dat is altijd iets speciaals. En ja, we hebben natuurlijk een eminence Grieze in de jury zitten en dat is Lord Geurts. En ik wil Lord vragen om de medaille te onthullen. Hey! Wat steekt erop, Paul? Wat steekt erop? Dames en heren, de medaille van dit jaar is gebied aan Lord Geurts. Beter met de gevallen wordt als een gevallen wordt. Ik stel voor dat we de jury als medaille omhangen. Dan hebben we wat, is dat zeker? Voorlopig is de eerste medaille. En dan de tweede jurylid Herman Kremers op de medaille. Goed zo. We gaan het muzikale overnemen. Maar ik vind het wel nog even de moeite wel om te zeggen van Steter Oer. Ja, Paul, vertel er eens even, is dit voor niks natuurlijk. Hè? Ja, dat is een ontwerp van Ruud van Rechts. Natuurlijk bekend voor zijn goede tekeningen. En die zei, oh Lord, make Geleen great again. Ja, Heidel. Knopen in de geuren, ook die van de CDA die hier zit. Ja. Make Glen great again. Oké, dit wordt een kleine plechtigheid. We gaan muziek maken. Kalender viert weer was